Sinterklaas. Heeft u dan de nieuwe Weerter-CD? Helaas niet. Nou, mag ik dan bij deze die aanbieden met alle liedjes van Ronald en Karim, met alle teksten van Mark Bouwman, geven hun een applaus. Dit is speciale liedjes voor jullie geschreven. En hij heeft stickertje best genomen van liedjes die vanochtend allemaal op het scherm te zien. Als ik weer de teksten zie, kunnen ze een gewoon zien of van een den, als ze zien van Mark Bouwmans. Met deze mag ik u overhandigen van in de zak terug naar Spanje. Dankjewel. Oké, dank voor uw komst. En wil je me de schoen zetten? Maar ik haal hem liefst vast. Nou, dan zingen we even. Dag Sinterklaasje, dag, zwarte niet. Dag Sinterklaasje, dag, luister naar ons als het niet. Dag Sinterklaasje, zwarte niet. Dag Sinterklaasje. Niet alleen muzikale noten, maar ook